Vandaag vindt er in Assen een groot Jehovah's-getuigencongres plaats. En daar is iedereen welkom. Jezus red, Jezus red, alle mensen opgelet. Jezus red, Jezus red, enkel door het gebed. Iedereen is gewoon welkom. Ja hoor, ja, zonder problemen. Dus dat geldt ook voor moslims, criminelen, mensen van de motorclub, die mogen hier allemaal komen kijken. In theorie is iedereen van harte uitgenodigd. En homo's? We hebben sympathie voor alle soorten van mensen en daar horen ook homo's bij. Waar we wel moeite mee hebben is de gedragingen die sommige mensen erop nahouden. We zijn natuurlijk nu met ons laatste filmpje zijn we ook ermee in het nieuws geweest. Er was een hele heisa over. Maar dat was geen heel aardig filmpje, hè? Kijk mam! Ik heb een tekening van ons gemaakt. Fenna heeft twee mama's getekend. De juf zei dat het kan. Dat is niet Gods bedoeling. Omdat jij je voor God wil geven, kan je je wel inhouden. Stel dat je op vakantie gaat. Wat gebeurt er als iemand iets in het vliegtuig mee wil nemen wat niet mag? Dan mag je niet mee. Klopt. En weet je wat? Mensen kunnen veranderen. Het lijkt de mogelijkheid te zijn dat iemand er alles aan kan doen om deze gevoelens te overwinnen. Homoseksualiteit hoort eigenlijk niet? Nee, seksualiteit man onder man niet. Dat wat ik uit de Bijbel... Vrouw onder vrouw? Dat is hetzelfde ook niet. Praktiseren als homo is dus niet toegestaan. Niet? Wat bedoelt u met praktiseren dan? Nou, iemand... Penetreren, laat ik het dan heel grof zeggen. Dat mag niet. Nee. Er zijn een hoeveelheid mensen die zullen geboren zijn met die afwijking. Maar dat hoeft toch niet te zijn dat je dat moet praktiseren? Ik heb liever dat jullie nu stoppen met draaien. En we stoppen. Waarom? Graag rust bewaren. Wij zorgen voor onrust. Ja. Ja. Jullie stilzwijgende uitnodiging is hierbij ingetrokken. Dus jullie zijn vanaf nu ongewenst. Hier is uw jas. Bedankt voor jullie interesse voor ons. Jezus, red Jezus uit de grond.